Op de training in de Maaspoort is er niet onnormaal te zien. Maar zijn andere teamleden werkt hij ontspannend zijn oefening aan. Hij kan voluit trainen, al binnen er 2 onzekerheden. Zijn haan en zijn zoens. Ik ben maar de enige wat nog in de bij zit is mijn haan. Maar breg ging sowieso een aangepaste oefening. En op vertiege is het flank op het leer wat lastig. Maar ja, daar ben ik nog wel aan het uitdokje. Hoe ik mijn haan met del zet om net te veel pijn te hebben. En ja, als het herstel wat terugzet, dan moet het wel lukken. Is dat op dit moment de enige klacht die je hebt? Op dit moment wel. Alleen natuurlijk op de achtergrond speelt nog wel mijn gezondheid, dat is het belangrijkste. En ja, dat is zo gevoelig. Als ik nou een vakantie op ben, dan slaat het vaak toch wel op mijn hol. Dus ja, dan heb ik misschien wel een paar weken lesje van mijn hollen. En dat is toch wel iets wat fysiek wel in de wijs zit. Ja, die fitheid gaat meteen achteruit, krijgt minder belast in de training. Dus dat is zo heel vervelend wezen. Dus uiteindelijk vind ik dat een groter iets is, maar wat mij speelt dan mijn haan. Epke zal in Rio meedoen aan 3 onderdelen. Voltige, Bregen en vanzelfs rekstok, het onderdeel waar hij zijn titel verdedigt. Waarom nou te zeggen dat hij op alle onderdelen kans maakt op een medaille? Nee, zeker niet. Nee, eigenlijk alleen op rekstok best een kans hebben. Ja, op Bregen is er een mogelijkheid, maar ja, dan moet het alle keer in die voordeel pakken. Maar daar ben ik gewoon nog die beter binnen dan mij. Dus ja, dan moet je echt geluk hebben. Ja, voor Tiesje is het onmogelijk. De Olympische Spelen in Rio de Janeiro beginnen juist over 3 weken.